En dan kun je merken dat de vakantie onbrutsen is. Ik bij u hier in het noorden. En dan is het druk in Haas. Maar dat zal op meerdere plekken in uw provincie zijn wezen. En dan zien we van de media de zinnen erbij. Een blauwe lucht. En dan heb je toch wel het gevoel, het is nog altijd simmer. Maar dat gevoel zullen we morgen letter op het duivel kwijtraadje. Jong en vannacht. We hebben het over een waartype mooi opklarings. Een waartype mooi zo'n over 15 graden. De heetste temperaturen op de eiland. De legere temperaturen verder op de provincie. En net al te volle wind. Morgen, het begint nog maar zinnen, daarna komt de bewolking en letter in de midden en in de joentijd rein. Flink wat rein ik. En we hebben toen temperaturen die nog altijd heeg binnen, zo'n 20 tot 23 graden. De wind onheljend uit het zuiden en het zuidwesten, maar krachtig rond het. Dus een waarschuwing voor de wetensporter en kans op minstetten. Snijn een aantal buien, maar ik wil eens even de zinnen erbij. Alleen wordt het al je wat minder warm, zo'n jontje of 20 graden. En op Snijn hebben we het over een matige en krachtige wind, meestentijds uit het zuidwesten waai. Manje, tieze, waasje, dan binnen toch 3 dagen op een lichtje, maar wisselvallig waar zetten we dat nemen. Ja, uit en terug buien, uit en terug nog een beetje zinnen. Maar tieze, vooral ik flink wat rein en dan valt ik flink wat wetter de komende weken. Maar de droege periode binnen de rik en de temperatuur om de bij de 19 graden in. We maken hem aan, maar weer even in het waasje.